We zijn vlak voor je jubileumconcert. Tenminste, die komt steeds dichterbij, hè? Hij komt steeds dichterbij, ja. En ja, we zijn heel hard aan het werk. We zijn heel druk met de voorbereidingen allemaal. En ja, we hebben op het moment zijn we heel druk bezig ook met het nieuwe album wat we die avond gaan presenteren. Dus het is allemaal de laatste loodjes. Maar ik denk dat het een fantastische avond gaat worden. En ik heb er ontzettend veel zin in. Kaartverkopen is in volle gang, dus ja, te gek. Nee, we hebben een heel leuk programma. Ik heb Harm Wolters heb ik staan, helemaal Hollands, Marianne Weber. Ik heb een fantastische mooie band staan, Summerland. En ja, goed, het is natuurlijk aan het publiek om het gezellig te maken. Ik zeg altijd, op wat voor feest je ook komt, als de mensen er zin in hebben, dan komt die sfeer automatisch. En wij kunnen niet meer doen als ons best. En ik denk gewoon sowieso het 10-jarig jubileum. Het is voor mij heel bijzonder dat ja, toch de afgelopen 10 jaar met best wel wat succes heb mogen volhouden. En dat wil ik absoluut niet ongemerkt voorbij laten gaan. En ik denk de avond zoals we nu in elkaar hebben zitten, dat het echt heel gezellig wordt. Je bent bezig met een nieuw album. Zijn alle stukken daarvoor al bijna klaar? Ja, in principe alle liedjes die zijn er. Alles is bekend. Alleen ja, we moeten nog een paar keer de studio in om alle puntjes op de i te zetten. En ja, er zijn nog wat live instrumenten die ingespeeld moeten worden. Maar ja, het begint erop te lijken. En, er stond 1 stuk op het album wat we zo goed vonden eigenlijk. Dat we besloten hebben om daar nog een single van te maken. Ook met het oog op het aankomende carnaval. Het lijkt allemaal nog een heel eind weg. Maar in oktober gaan alle carnavalsingles allemaal alweer in de release. En ja, dit is gewoon, ik vind het een fantastisch liedje. We hebben een hele mooie eigen versie gemaakt op het wijnfeest van Willeke Alberti. In een heel feestelijk jasje. En ja, het liedje heet Laat de glazen nu maar klinken. En nou, daar mag op geproost worden, want ik vind hem helemaal te gek, echt.